En van Sjoeke gaan we oer naar Annie Rekker. En dat is onze laatste studiogast van deze Weekend Nieuws Show. En wij zullen importeren over het oudste religieuze gebouw van de Westerrijn. Want al 120 jaar staat de doopsgezinde kerk De Vermaning in de Westerrijn. De kerk is voor het laatst renoveren rond 1964, zo'n 60 jaar. En de kerk is flink verouderen en wil weer daar een goede renovatie. Maar komt dat kleer of is het al te laat misschien? Goedemiddag, Annie Rekker. Jo binnen heel begin met deze kerk. Hoe komt dit zo? Hoe komt dit zo? Nou, dan maken we wel even een skoftje waarom in de tijd, heel wat jaren. Ik ga met mijn ouders en mijn broer van joontje 61 tot joontje 70 in Dieren wennen. Dat was mijn heidbuschauffeur. En die waren in het najaar, of tenminste september ongeveer, oespand. En die zei een gebed en die zei, dat God zwaarder dat ik weer in Friesland kom, mijn werk. Dan word ik weer doopsgezind. Hier wie van huis uit doopsgezind. Nou, ik ga wel eens zijn, we zijn nooit zo snel verhoezen, want datzelfde hier, september, oktober, november, zitten wel in Kalmesweg. En toen hebben mijn ouders in maart 21 beliedenisdien en ben ik doopt weer in dit kerkje. Dus ja, zeker ha ik daar een baan mee met deze kerken. En daarna, toen ik zelf de opleiding theologie daarmee begon en ik wel preekje mocht. Toen weer de doopsgezinde kerken de Westereen. De eerste werd ik op een preekstoel stier. En werd ze dan stevast Jimmy zijn. Rustig bro, het Salomonhuis net lezen. Dus ja, zeker ben ik heel bot beginnen met dit kerkje. Ja, dit is een mooi verhaal inderdaad. Want dan lezen heel wat mooie herinneringen, denk ik. Ja, zeker. Ja, mooi om te jaren. Ja. Want in 1964 is er dus een renovatie geweest. Ja. Maar als ik het goed begrepen heb, binnen dat nou meer belemmeringen als dat het nou goed doet. Ja, nou zo, de 60er jaren, ik had nog even opgezocht, in 1964 kwam Wim Sonneveld met Veske het dorp. En hij had het toen de moderne tijd en de plastic rozen bij Mien. Nou ja, de 60er jaren kenmerkt zich door afbraak, neebouw. En het kerkje is wel stemmelens dat het wie, maar de binnenkant, daar had ze op een gegeven moment een muren inbouwd onder het orgel. Ze gaan een morren aan de achterkant zetten, een doorvervallen letten. Ik denk dat er wel wat een podium in zitten had, maar dat hadden ze toen verhegen. Nou ja, dat is 60 jaar. Ondertussen ben we al een stuk ouder weer. Het gevolg van de muren onder het wargel is dat we met een uitvaart net met de kist door de viaduct kennen. We moeten achterom. Nou, dat jouwt belemmeringen. Dan moet het podium op. Dat jouwt belemmeringen. Maar de gemeenteleden worden ouder. We hadden koffie drinken na de siest. Dan moet oer het podium heen met kopjes. Waarom? Ze dwaren het net meer aan. Dus we hebben al een beugel in het casino. We hebben al een soort leuning bij het podiumdeel. En dat ben nou de belemmeringen. Ja. Dus het is echt nedig dat deze renovatie er komt. Want, maar wordt er nog een protokerk in de kerken? Nou, ik vond dat wel een mooie vraag. Want de meeste kerken, als het goed is, die gaan ambi-status. Dan kan je, als je yield, jouw het aanloeken van de belasting. Maar wil je als kerken jouw ambi-status houden, maar je voor 70% religieus wezen. Daar je het kerkensysteem bij. Je hebt een zusterkring bij die er zijn geerkomst had, catechisatie, bibelstudie. En wie voldoen nog aan die 70%. Dus wie ben nog steeds wel zo religieus dat we daar om een 14 dagen in het dienst staan. En met regelmatig vespers en dat soort zaken. Ja. Dus er wordt nog genoeg kerkt. Wie beziek je nog zo volle mogelijk wilt het kerkje? Ja. En mij deze renovatie, die je hem graag doen willen, wordt het dan ook geschikt maken om orenactiviteiten te organiseren binnen de doopsgezinde kerken? Dat hopen we wel. Wat ik zelf een paar keer meemaken ga, is bijvoorbeeld een toneelstuk in een bijzondere setting, een moon, of een toneelstuk in een kerk, of kleinschalige concerten. En daar hopen we natuurlijk ook uw kerkje geschikt voor te meiden. Want daar leent het hem heel goed voor. We hebben vorig jaar 2 keer een burgerlijk huwelijk erin gehad. Het leent hem ook geschikt voor kleinschaligheid. Wat nu maar voor een uitvaart. Ja, we willen het heel graag inzetten voor dat het is een gebouw in de Westereen, maar ook voor de Westereen. Voor de mensen die er nog herinneringen aan hebben, ons zondagskwallen, ons club, on de bazaar, ik nog. Ja, dat het gewoon weer toegankelijk wordt. Dat mensen een gevoel hebben van, ja, je leidt wat van mij. En dat vind ik hier. Ja.
En zo'n renovatie, daar zit natuurlijk wel een kostenplaatsje aan. En dat kan soms echt aardig in de cijfers erin gaan. Maar waar moet we een beetje aan denken? Nou, dit is een project. We gingen het in eerste instantie op 150.000 euro. Maar wat ik lees, ik zie een man, zei, die belde me op van Foens. Ik zei, wie ben leken op dit gebied. We hadden er wel INB die het dus erin begeleidt. Er is een plan opgesteld. Maar we rennen steeds meer tegen zaken om die echt vernijd worden. Maar onze riolering bijvoorbeeld. De kosten zo'n betimmeren worden. Maar je willen dan de hele plaats hebben. Maar dat kan je nooit in één keer roesjen. Dus ja, we moeten wel richting de 2 ton rekenen. Ja, dat zijn flinke bedragen. Ja. Ik mat helaas afronden met dit gesprek. Ik hier graag nog heel veel jaren wil. Maar in ieder geval heel erg bedankt dat je eens even mijn naam ha in wat het al je betekenen kan. Ja. En nou ja, ik hoop natuurlijk dat je het realiseren kan dat er een renovatie komt. Ja. Protte succes. Dankjewel, Annie Rekker. Nou, doe ik. Dankjewel.